Dit programma wordt mede mogelijk gemaakt door Joost de Lichtadvies en de hoofdsponsoren Jumbo Panningen en Doc6. Binnen zitten ze met smart te wachten. De mensen van de goede doelen, familie, vrienden, iedereen die acties mee op heeft gezet. André Halmans neemt ons mee door de hoogtepunten van afgelopen jaar. En aan het einde van het programma komen de DJ's langs, want het eindbedrag is bekend. Dit is het P&M Hoescafé van vrijdag 17 februari. Welkom allemaal bij het P&M Hoescafé van vrijdag 17 februari 2017. We gaan terugkijken op afgelopen jaar, op december. Een drukke maand waarin van alles gebeurde. We hebben hier in het café heel veel bekende gezichten. De mensen van de goede doelen zitten hier. André Halmans staat achter de bar en André heeft een heel spannende cheque naast zich staan. De cheque, want het eindbedrag is bekend. We hebben op het einde van het programma komen de DJ's hier langs en dan gaan we het eindbedrag bekendmaken. Nou, zoals gezegd, er is heel veel gebeurd de afgelopen maanden en met name in december. Er zijn heel veel indrukwekkende momenten geweest, mooie momenten geweest, leuke momenten geweest. We hebben alles even samengevat. Gaan we nu even naar kijken. Lights will guide you home and ignite your bones, and I will try to fix you. Nou, dat waren een aantal mooie, belangrijke momenten van afgelopen december. Bij mij aan tafel, voor mij in elk geval bekende gezichten. Martijn namens de stichting Arjan en Joost namens de stichting Walk for Brains in Meijel. Welkom. Welkom, fijn dat jullie er zijn. Fijn. Ja, wij zijn ook weer fijn om hier samen te zijn. Dus, ja, want hoe is het met jullie? Martijn, hoe is het met jou? Ja, het gaat goed wat dat betreft. Ja, ik zeg niks te klagen, dus eigenlijk maar een saai leven nou, hè, nadat P&M Hoes voorbij is. Dus, ja, het was even een heel drukke tijd, denk ik, hè? Ja, het was heel hectisch, maar ja, nou uiteindelijk hebben we iets heel moois neergezet, denk ik. Dus dat denk ik ook. daar mogen we met trots op terugkijken. Ja, inderdaad.
Joost, hoe is het bij jullie? Het geldt voor mij hetzelfde. Ik Ja. ben heel trots inderdaad wat we bereikt hebben. En ja, dat mensen je herkennen op straat. Dat mensen het waarderen dat je je verhaal zo open verteld hebt. Ja. En ja, dan ook namens Judith, die helaas vanavond er niet bij kan zijn. Die toch helaas een mindere tijd heeft. Vooral op emotioneel vlak wat meer problemen heeft. Gelukkig gaat het qua haar ziektebeeld, zeg maar, blijft het stabiel. Alleen, ja, het zijn altijd twee kanten van de ziekte. Enerzijds is het fysieke en anderzijds is het emotionele en daar gaat het even iets minder. Dus, Ja, Ja. ja. Nou, we hopen dat dat weer, ook weer snel goed gaat. ik hoop dat het een dipje is, een minder dipje en dat we dadelijk de zomervakanties weer tegemoet gaan en dan dat alles weer goed komt. Ja, mooi. Ja, want we hebben eigenlijk afgelopen seizoen afgesloten. Tenminste, in mijn herinnering was het voor jullie, nou voor iedereen was het een spannende tijd, maar voor jullie met name. Hè? Want Judith had net de scan gehad. En op zondag hadden we het voorlopige eindbedrag, eigenlijk de afronding van het weekend. En maandag gingen jullie weer op pad naar Amsterdam voor de uitslag van de Ja, van halfjaarlijkse op dat moment scan. eigenlijk de situatie. En Judith had in de week van onze actie zeg maar een nieuwe scan laten maken om te gaan vergelijken van hoe is de situatie nu ten opzichte van een half jaar terug. Ja. En gelukkig kregen wij dus op maandag ook vrij snel van de dokter het beeld dat het toch qua ziekteprocessen stabiel is gebleven. En ja, dan ben je altijd weer opgelucht. En ik was opgelucht vanwege het feit dat dan eventjes alles achter de rug is en dat je dan inderdaad weer kunt zeggen van nou, we gaan weer een half jaar vooruit kijken. En we hopen daarmee inderdaad weer nog heel veel mooie momenten samen te pakken. Dus, Ja, nou goed zo. Nou, met wat voor gevoel kijk je terug, Martijn, op de afgelopen tijd? Ja, god, waar zal ik dan beginnen? Ja, over het algemeen toch wel met, wat ik net al zei, gewoon met trots. Het was een hele roerige, hectische periode met ja, zoveel hoogtepunten en mindere momenten ook natuurlijk, moeilijke momenten. Ja, het heeft heel veel gekost, ook op mentaal vlak natuurlijk. Hè. Je bent er toch uiteindelijk heel erg mee bezig op verschillende manieren natuurlijk. En ja, dat overheerst uiteindelijk. Of ja, uiteindelijk overheerst dan de trots eigenlijk. Het is gewoon een heel mooi weekend geweest en een hele mooie actieweek. Ja, want het was niet inderdaad, je zegt heel mooi weekend en een actieweek, maar voorafgaand was er ook natuurlijk de bijeenkomst en er moest van alles geregeld worden. En achter de schermen is natuurlijk ook heel veel gebeurd, door jullie met name ook, hè? Ja, zeker. Mensen die komen optreden inderdaad. Maar ook bijvoorbeeld mensen die iets komen vertellen. De professor van Leuven die het onderzoek bij ons leidt, die is langs geweest om iets dieper in te gaan op het onderzoek. En ja, zo is bijvoorbeeld ook schrijfster Ingeborg geweest. En dat heeft Joost dan weer geregeld. En ja, zo ben je met tegen dingen tegelijk bezig. En dat is hectisch, maar ja, uiteindelijk wel is het leuk geweest dat we het zo mooi hebben kunnen vormgeven allemaal. Ja. Joost, een paar hoogtepunten van met name het weekend. het hoogtepunt, ondanks dat ik zelf brak op dat moment, vond ik toch wel het moment dat we met z'n allen op het podium stonden en eigenlijk Marleen Rutte eigenlijk Sera zong. Ja, ik dacht echt van nou, het zit erop, maar het was echt gewoon, ja, je keek naar alle mensen die om je heen staan en eigenlijk speciaal voor jou van alles hebben willen doen. En ja, ik ging heel diep op dat moment, want ja, dan komt heel die ontlading, je kwam echt los en ik kon natuurlijk niet eens meer ophouden. Iedere traan die viel, die kwam uit het diepste van mijn teen volgens mij helemaal naar boven om heel hard op die grond te vallen. En ja, ik denk dat het ook wel een beetje typeert de emotie waarin we maar het alles blijven ophopen totdat je eigenlijk je kunt ontladen. En ja, dat was voor mij het hoogtepunt, moet ik zeggen. Maar daarbij, ja, ik heb zoveel mensen voorbij zien komen, van bekenden tot onbekenden, van mensen die een eigen verhaal kwamen vertellen, die zelf helaas ook de strijd aangaan met deze ziekte. En daarmee heb je weer nieuwe contacten gelegd. Ja, je hebt je emoties met elkaar kunnen delen, zowel de lach die we hebben ook even gehost, Beckenbauer, eventjes de carnavalshitter was ingezet van dit jaar. Ik denk nog steeds dat daar ook echt hele mooie momenten aan terug. En ja, ook de kindjes. Hè. Ik bedoel, die komen ook terug van iets speciaals. Die zijn echt blij met dat ze toch een bekende Melse zijn geworden.
Ze zijn ook blij met de kleine onverwachte cadeautjes die ze hebben gekregen. Namens Omsos hebben ze een heel leuk pakket gekregen. Dus ja, dat is iets heel speciaals. En het is niet nodig, maar als het dan gebeurt, ja, dan voel je je wel even heel bijzonder. En ja, die kinderen die hebben dat ook echt zo ervaren. Dus. Ja, mooi. Sterre en Jill hebben we inderdaad verschillende keren voorbij zien komen ook. Ja. We hebben ook enkele beelden van de hoogtepunten die je noemt, van de onthulling van het eindbedrag en het filmpje van Beckenbauer. Ja. En heel even een paar fragmentjes ook terugkijken. Wir haben richtig Hunger hier und wir haben auch richtig Durst. Bestellen uns jetzt ein großes Bier mit Brötchen Currywurst. Und jetzt alle, stell dich hinter jemanden, Arme rum und spring! Oh, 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 Rudi Völler. Oh, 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 Rudi Wenn die Arme getan, da haben Friedenberg ist. Schauen die Menschen hinauf, wo die Sierra in Abendrot brennt. Und sie denken daran, wie schnell ein Glück oft vergeht. Aber jetzt hier op het Raadhuisplein in Gebel, ein klingt aus 1000 Herzen, wie ein sehr, sehr großes Gebet, die Heine Morgen singen. Ich höre nicht. Oh, oh, Sierra, Sierra Madre del Sur. Sierra, Sierra Madre. Weet je hoe ik ga? Sierra, Sierra Madre. Lekker tussenwurmen. Sierra, Sierra Madre. Laatste keer. Oh, Sierra, Sierra Madre. Sierra Madre. Jullie drinken feestdagen. Een gelukkig nieuwjaar. En God groetjes. Dankjewel. Ja, het waren inderdaad en zowel ontroerend wat je zegt, Joost, maar ook hele leuke en grappige momenten. Martijn, heb jij een hoogtepunt of een speciaal moment waarvan je zegt dat staat me echt zo bij? Ja, het hoogtepunt blijft inderdaad ook voor mij ook het moment dat we met z'n allen op het podium stonden. Natuurlijk, hè, dan ben je toch heel trots op hetgeen wat je allemaal gedaan hebt in weekenden, wat er allemaal gebeurd is. Dan komt het nog even allemaal een keer in een flits voorbij en dan is het eventjes moeilijk. En ja, het hoogtepunt, ik vond, omdat ik dan toch wel echt een carnavalist ben, ik vond het geweldig dat de Todderzek kwamen. Ja, Marleen Rutte is dan natuurlijk ook hartstikke leuk. En ja, wat ik ook heel bijzonder vond, was dat Buddy heeft mogen draaien dan op het PNM. Op het PNM-huis. Dat is toch echt, ook ja, wat Arjen betreft, dan echt zijn draaimaat. Ja. Die hebben ook lief en leed gedeeld. En ja, Arjen heeft hem eigenlijk het draaien geleerd. Dus het was heel erg bijzonder dat hij dan net op dat moment heeft mogen kunnen draaien. Ja. Dus, ja. Ja, ook super. Nou, daar hebben we toevallig, daar hebben we ook beelden van. Zowel van dat Buddy aan het draaien is en de Todderzek, want er werd zo'n best meegehost.
Geef me gegen fleswoers in die eindjes, ik ben ze kwijt. Gisteren hij, ik zit nog tussen, kreeg het lazen zoals in die eindjes, ik ben ze kwijt. Maar heel misschien ze gegen het wat te wiet. Ik was met zo'n piest, ik kon opstaan. Net ze bleven hangen in de zaal. Ik was met zo'n piest, ik kon opstaan. Net ze bleven hangen in de zaal. Ja la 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 la, ja la la la. Dat was ook een van de momenten volop feest. Dat tekent ook wel het weekend. Hè? Nou ja, en hoe nu verder? Want dit was een hele drukke tijd. We gaan straks horen wat het eindbedrag is geworden. Zijn er nog plannen? Of is er op dit moment nog iets wat we moeten weten van de stichtingen? Ja, in dusverre dat wij samen onderling eigenlijk heel prettig hebben samengewerkt. En ik kan me nog wel herinneren dat we na eigenlijk een week elkaar bijna niet gesproken hebben. In al die voorbereidingen ervoor, dat Elvira mij aansprak. En ik heb je gewoon gemist. Ik heb je, dus de telefoon, we hebben al zo lang elkaar niet meer getroffen. Ja. Dus ja, dat is heel bijzonder dat het zo goed samen ook heeft geklikt. En we hebben het echt samen kunnen doen. En we gaan het ook echt samen onderling 50-50 verdelen. Zodat allebei de goede doelen op de juiste manier hun geld kunnen besteden uiteindelijk. En een van de momenten voor ons zal zijn uiteindelijk het bedrag wat we totaal verzameld hebben. Dit bedrag, daarbij opgeteld ook nog de Walk for Brains van een tijdje terug, zal ik dat over gaan maken aan de Stichting Stop Hersentumoren. En ik hoop daarmee eind van dit jaar, als alle geldbedragen weer uitbedeeld worden aan de nieuwe onderzoeken die gestart gaan worden, daarbij aanwezig te kunnen zijn om ook weer verder toe te lichten wat wij hier in de gemeente eigenlijk hebben voor elkaar gekregen om toch wat extra bedragen voor onderzoek te kunnen stimuleren. Dus, Ja, want het was inderdaad in de gemeente. We hebben ook mensen uit Maasbree, Tjeu Kessels en Nelly zijn voorbij gekomen. En er waren echt heel veel mensen op de been, de vrienden, familie, die echt allemaal meegeholpen hebben. Dus we hebben het echt... Het is niet normaal eigenlijk als je ziet hoeveel grote getallen mensen die jou komen helpen. En ook mensen die dan je aanspreken en het verhaal ook echt willen luisteren en ook echt naar jou luisteren. En dan, ik hoop ze daarmee eigenlijk gestimuleerd te hebben om anders te denken over het leven af en toe. En, het is niet alleen maar altijd de grote lach. Maar als je stilstaat bij de dingen die je ooit niet hebt, dan kun je ook weer genieten van de dingen die je juist wel hebt. En dat vind ik altijd wel mooi. Mooi. Dank jullie wel. En heel veel succes nog met de stichting, met alles wat jullie nog gaan ondernemen. Dank jullie wel. Dank u wel. Nou, op dit moment zijn de DJ's bezig in Panningen, in de studio. En volgens mij zijn ze bezig ook met een terugblik op de actie van december. Dus we gaan even kijken wat ze daar aan het doen zijn. Ja, hallo Nancy, wij staan in de studio, zijn nu radio maken. De laatste 2 uurtjes eigenlijk van een PNM-hoes. Nancy! Ja, nog steeds even enthousiast allemaal hier. En wij hebben er zin in. Straks de bekendmaking van het eindbedrag. En en we hopen natuurlijk dat dat een prachtig bedrag mag gaan worden. Rob van Soest! Nancy! Hoeveel euro schatstig? Zeker meer dan 8. Zeker meer dan 8. Ik denk minimaal 9 euro. En als we Nancy. met 3 nullen Als ik de erachter? camera een beetje leeg gaan zetten. Ja, dat is beter. Ja, dat is beter. We zien tevreden over. Ja, schattig. Hoi Nancy! Nou, leuk in ieder geval dat jullie allemaal kijken naar de uitzending op de tv. Wij gaan door hier met radio maken. En dat is allemaal terug te luisteren. En we gaan op naar het eindbedrag van PNM-hoes 2016. Nou, ondertussen zijn er enkele nieuwe mensen aangeschoven bij mij aan tafel. En Andrea staat ook weer op de plek. Andrea is ook weer achter de bar. Welkom Andrea, fijn dat je er ook bent.
Nou, bij mij aan tafel zitten mensen van de Bouwens. Manon, Regine en Jannie, hè? Ja. Welkom. Want nou ja, het Bouwens is een van de organisaties die ook acties heeft ondernomen. Wat is er bij jullie gebeurd allemaal, Manon? We hebben eigenlijk in de week voor de kerstvakantie, dat was bij ons op het Bouwens, de Goede Doelenactie. En eigenlijk de hele school, alle leerlingen, al het personeel is die week bezig geweest eigenlijk met activiteiten om geld op te halen voor verschillende doelen waar het Bouwens zich voor in heeft gezet. En wat hebben jullie zo al gedaan? Ja, wij met onze mentorklas hebben tosties gebakken en die hebben we verkocht aan de leerlingen en personeel van de school. Verdere klassen, wafels gebakken, taarten gooien voor geld, auto's wassen, ja, van alles. Ja, en ik ben ook nou ja, in die week op pad geweest. We zijn ook in Panning geweest, daar werden knuffels uitgedeeld op straat. De leerlingen zijn ook echt de dorpen ingegaan, zeg maar. Ja. En wat werd daar nog allemaal meer gedaan, Jannie? Ook geld opgehaald voor de goede doelen en bijvoorbeeld spullen verkocht aan de deuren van mensen. Ja, maar was dat puur in die week, Manon, of is er daarna ook nog? In die week en in de week dat de open dag was op het Bouwens hebben we ook nog bijgedragen aan de goede doelen. Want die avond zijn wafels verkocht voor de goede doelen. Ook nog, Ja. ja. En ik begreep dat er zijn van jullie uit 4 goede doelen benoemd, hè? Ja, waarvan het P&M Hoest er 1 is. Dus het totaalbedrag wordt straks verdeeld, zeg maar. 4 doelen. Ja. En hoe waren de reacties van de mensen die jullie wafels verkochten of die jullie tegenkwamen op straat? Ja, ook positief. Het kwamen ook zonder dat we het eigenlijk hadden verwacht. Er waren heel veel mensen die ook bij ons tosties kwamen kopen en zo. Dus hebben we met onze klas ook best wel veel opgehaald. En ik heb ook heel veel positieve reacties gehoord. En iedereen vond ook een leuk idee. En iedereen deed ook gewoon mee aan school. Dus, Ja. En in hoeverre is bij jullie bekend, want we hebben het hier natuurlijk over het P&M Hoest, de goede doelen die hiervoor zijn benoemd, Stichting Ariane en de Walk for Brains. In hoeverre leeft dat bij de leerlingen, Manon? Weten zij ook echt, zijn ze ook goed bewust van waar het allemaal om gaat? Ja, elke mentor heeft met de mentorgroep eigenlijk besproken dat er dus weer een goede doelenweek aankwam. En als het goed is heeft ook elke mentor met de klas het over gehad welke doelen dit jaar belangrijk zijn en waar we geld naartoe sturen. En elke klas heeft ook bewust erover nagedacht van wat gaan wij doen in die week om geld op te halen. Want het is toch elke keer wel weer lastig om een leuke activiteit te bedenken om geld mee op te halen. Ja. En, maar ging het wel makkelijk, Jannie? Is er ook veel geld verdiend? Ja, zeker. Ja? Ja. Nou, mooi zo. En jullie zijn dus echt in de hele gemeente geweest. De 2 goede doelen waar het hier om gaat zijn echt de Stichting Ariane en de Walk for Brains in Meijel. Hebben jullie meegekregen waar dat om gaat? Ja, op school hebben we ook in de mentorles. Daar hebben we er ook uitleg over gekregen. Dat was dus over Ariane en zo aan dingen was met hersentumor en zo. En daardoor hebben we ook, alles hebben we veel uitleg over gekregen. Dus dat is wel duidelijk bij iedereen binnengekomen. Ja, mooi. Nou, wij zijn inderdaad destijds ook bij jullie op pad geweest en daar hebben we enkele filmpjes van gemaakt. Onder andere het slagroomtaart gooien hebben we gezien. En er was er ook nog één raak ook. Gaan we heel even naar kijken, een paar stukjes. Nou, vandaag is het zo dat alle leerlingen met hun mentor een actie voorbereid hebben. Dat zijn verschillende acties. Hier achter ons zijn ze cakejes en wafels aan het bakken. Hier rechts van ons zijn ze tosties aan het maken. Maar er zijn ook leerlingen in Panningen die allerlei klusjes zijn aan het doen. Die knuffels zijn aan het geven voor het goede doel. Dus kortom, heel veel activiteiten. Ja. En niet alleen in Panningen begreep ik, maar in de hele gemeente, klopt dat? Ja, klopt. Hele gemeente Peerlemaas. Dus ook in Kessel of Maasbree en alle randgemeenten worden daarbij betrokken. Ja. En heb je al veel verkocht? Ja. Ja? Want het is nog best vroeg, hè? Ja. En wie koopt er allemaal jullie wafels en cakejes? Leerlingen en leraren. Oké. En het is niet zo heel duur. Dus er zullen er inderdaad lekker veel verkocht worden. Heel veel succes met jullie actie. Nou, moet je er natuurlijk ook klaar voor maken, hè? Ja. Jullie hebben... Ja. Jammer. Leerlingen mogen taart gooien op jongens die hier staan eigenlijk. En wat kost het een taartje gooien? €2. En is er al veel gegooid vanochtend?
Ja, een paar keer al. Ja? En ook raak gegooid? Ja, 2 keer. Wij moeten voor het Bouwens moeten wij Hugs for Charity, dat is 50 cent per knuffel. En het geld dat we ophalen, dat gaat naar goede doelen zoals het Glazen Huis van PNM, Serious Request en Project in India. Oké, en hebben jullie al veel hugs uitgedeeld? Ja. Ja, heb je al veel geld opgehaald? Meer dan €40 ongeveer. Wauw, 50 hoor ik daar al vertellen. Ja. En geven mensen ook echt 50 cent? Ja, soms 1 euro, 2 euro, €10. Zijn oma heeft €10 gegeven. En we hebben vlaai gehad. En we hebben wat gedronken. Nou, heel veel succes. Goed zo jongens, blijf bezig. Ja, dank u wel. Doei! Nou, dat waren inderdaad leuke acties. En het lijkt me inderdaad lastig om telkens weer iets nieuws te verzinnen. Maar deze waren goed gelukt in elk geval. Nou, is er ook veel geld opgehaald dit jaar? In totaal heeft het Bouwens €10.304 en even spieken, 36 cent opgehaald. En dat wordt dan verdeeld over de 4 doelen. En voor het PNM-hoesijn is in totaal dan €2576,10 opgehaald. Super, dank jullie wel, dank jullie wel. Dat zijn heel mooie bedragen. Nou ja, ook voor de andere goede doelen natuurlijk super dat jullie je daarvoor zo inzetten. Dank je wel daarvoor en heel veel succes met de rest wat jullie weer ondernemen. Succes, dank je. Ja, Nancy, goed bezig daar in Meijel. Wij zijn bezig met de laatste plaatjes. Fix You nu van Coldplay. Het nummer wat Arjen altijd geweldig vond om te luisteren. Ja, we komen ook bijna jullie kant op. Ga zo door en tot dadelijk! Woe! Nou, ondertussen is bij mij aan tafel aangeschoven John Omsels van Omsels in Panningen. Welkom John. Want jullie hebben ook een actie opgericht voor het PNM-hoes, hè? Ja, dat klopt. We hadden dus het hele weekend het PNM-huis voor de deur staan, zeg maar. De zaak lag precies tegenover het PNM-hoes. Daar zijn we zaterdagavond natuurlijk ook bezig kijken. We wonen ook boven de zaak, dus we wilden de muziek tot de zaak hebben we gezellig nog even op Polonaise gelopen. En zondag na de afsluiting zijn we ook eens kijken. En dat was inderdaad een hele mooie afsluiting. Het was een mooi bedrag wat er bekend werd gemaakt. En toen kwam mijn vrouw toch eigenlijk met een idee van, daar moeten we ook nog iets aan toevoegen, iets mee doen. Ja. En toen is eigenlijk het idee geboren, en wat kunnen we doen? Ja, we zitten in de bedden, laten we een bed eigenlijk aanbieden voor mensen waar ze op kunnen bieden. En dat de mensen die het hoogste bod hebben, die krijgen dat bed, kopen dat bed. En wij maken dat geld dan over ook voor het PNM-hoes, zeg maar. Ja. En dat hebben we dus opgepakt. Heb ik André even gebeld die maandag en die heeft dat verder balletje gaan rollen. We hebben het bed in de talage gezet, een mooi bed uitgezocht. We hebben Facebook bekendgemaakt, dus dat het toch een beetje balletje ging rollen. Ja. En op, moet ik niet vergeten, de 7, 8 januari was de laatste dag dat er eigenlijk geboden kon worden. En toen waren er een aantal mensen in de winkel die tegen opbod bieden waren tegen elkaar voor het bed toch te kopen, te krijgen. Die zijn echt die dag in de winkel geweest? Het laatste half uur kwamen er 2, 3 gegadigden eigenlijk voor dat bed. Want in december is dat dan ingezet, zeg maar? Ja, we hebben eigenlijk die maandag bekendgemaakt na het PNM-hoes. Ja. En tussentijds zijn er wat biedingen. Toen zijn er via Facebook biedingen binnengekomen in de winkels en mensen geweest die hebben dat werk bijgehouden voor een etalage. Ja. Maar het steeg pas op de laatste half uur eigenlijk. Is eigenlijk het bekende bedrag een beetje omhoog gegaan nog. Ja. En net 5 voor 5, 2 voor 5, dus het ging tot 5 uur. Haakte de laatste af met bieden. Dus en toen kwamen we toch op een heel mooi bedrag van €1600 uit voor het bed. Zo, ja, fantastisch. Ja. Fantastisch. Mensen waren blij, die hadden dus een heel mooi bed voor een redelijk bedrag. Wij konden wat een leuk bedrag overmaken.
een win-win situatie. Ja, nou, me dunkt. En zijn er veel reacties gekomen ook zo van mensen die het oppikten of die het... Nee, voorbij inderdaad, heel veel zagen mensen komen? positieve reacties dat we toch ook meedoen en dus voor het goede doel wat doen. Ja, ja. En eigenlijk werden jullie getriggerd door alles wat er gebeurde op het plein. Ja, hoe het zeggen, was heel emotioneel, ook zeker die afsluiting en die kindjes erbij en alles. En krijg toch het was kerst, dus je moet toch wat doen. Hè. Dus ging dat idee eigenlijk aan het lopen en het rollen. Ja, mooi gebaar. Nou, ik ben super benieuwd wat straks het eindbedrag wordt, want er komen hier bedragen nog voorbij. Het zal nog wat opgelopen zijn als het goed is, ja. Ja, ja. En nou ja, zoals je zei, van wat je ook zag op het einde van het weekend was een emotioneel moment. En, ik begreep dat jullie ook Geertje gekend hebben. Hè? De ouders van Geertje zijn ook hier in de studio geweest. Kim die komt uit Maasbree, mevrouw, en die heeft daar vroeger nog zelfs opgepast en mee gewandeld. Ja, dus dat kwam allemaal een beetje bij elkaar en toen zijn we op dat idee gekomen. Ja. Ja, super. Nou, weer een heel mooi bedrag erbij. Nou ja, iedereen is er super blij mee. Dankjewel voor de spontane actie en voor de supermooie bijdrage. Dankjewel. Komt er eens weer op bezoeknummers, of niet? Ja, 10 euro! Hou ze mee, jump around! Woo! Jump around! Jump up, jump up, and get down! Jump, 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 jump! Nou, we zagen hem straks in het begin van het programma al. André Houwman staat weer achter de bar en hij stond straks bij die check, André. Maar we gaan eerst even nog kijken en wat belangrijke punten doornemen van de afgelopen periode. Nou, er zijn al heel veel belangrijke momenten natuurlijk al benoemd, net ook al door de stichtingen. Het tussenbedrag 10.566,69 euro. Dat was een van de grote hoogtepunten natuurlijk van het weekend PNM-hoes. En ja, naast mij staat de check en dadelijk zullen we gaan onthullen wat het eindbedrag zal zijn. Het eindbedrag wat Walk for Brains en Stichting Arjan mogen gaan verdelen voor de goede doelen om verder onderzoek te plegen naar onderzoek naar hersentumoren. Maar natuurlijk, dat geld is er niet zomaar gekomen. Er zijn natuurlijk ontiegelijk veel acties geweest. Er zijn er ook al net een paar benoemd bij Nancy. Maar ik heb er toch nog een paar die ik eruit wil tippen. Ja, een van de hoogtepunten was natuurlijk het insluiten van de drie DJ's, Rob, Carla en Sjoerd. Ja, die komen dadelijk hier ook bij Joppe en ze zullen ook hun ervaringen vertellen. Maar dat was wel een van de momenten dat het weekend begon. En daarna hadden we natuurlijk die keur van artiesten die hun bijdrage wilden doen aan dit weekend. Roland van Kessel, die is er binnenkomt, Sjoerd Groothuis, Rob van Zoest en niet te vergeten Carla Hermans, gevolgd door Paul. Ja, en dan staan ze hier nu, hè. Ja, geen moet het eigenlijk gaan doen. My goddess reminds me of when we were young. I shot a hole through everything I know. I shot a hole through every single thing that I love. You never had your head this way. Are you still living in that place? En als we aan de DJ's gaan vragen wat is een van jullie hoogtepunten. En ja, dat is natuurlijk, de een denkt er iets anders over als de ander, maar dat was het sapjesmoment. En ja, daar hebben we natuurlijk wel weer schitterende beelden van gezien, het maken van de sapjes. En DJ Rob vond het geweldig. Bij deze beer je meteen de eerste smoothie aan. Het is gelijk een pittige. Die zoete komen er later wel achteraan. Dus ik zou zeggen, drinken met aandacht en gang er lekker van genieten. Het valt met mij. Ik heb er erger van voorgesteld. Nou, het gedicht veel in mij. Dan moet ik ook. Het is goed voorbereid en dan valt het mij, ja. Rob, het vel bij. Brood het heel even vol. Oh ja. En nog een beetje water voor ons toch naar de wc te kunnen laten gewoon. Ja, ik weet niet. Een beetje... Zullen we? Oh, heren, ik heb al geproefd, sorry. Ja, dus ik ga gewoon eerder gewoon. Daarvoor gewoon Sorry. samen. Sjoerd, zullen we het allemaal samen? Ik Proost, zal jong. niks verklappen. Dat is een toetje. Ja, dat is inderdaad echt... Het is
Het is een beetje, ja, zo'n hemelse modderachtig. Exact, ik hoe je dat niet beschrijven. Het is bijna kerstmis ook, hè? Andere hoogtepunten waren natuurlijk de workshops die op het plein werden gehouden voor het huis. De graffiti workshops. We hadden natuurlijk Monique Koopmans daar, die heeft daar kerststukjes gemaakt. Verder hebben we natuurlijk ook nog DD Dance Ballet. Hebben wat optredens verzorgd voor het huis. En niet te vergeten onze bingo. En we waren heel blij dat Marleen Rutte dat wilde doen. Zij heeft de balletjes getrokken voor de grote bingo die we op het einde van natuurlijk het PNM Hoes 2016 hebben mogen houden. Met alle prachtige prijzen die geschonken zijn door diverse organisaties en mensen die in de goede doelen een goed hart toedragen. Hoe gaat het met de workshops? Ja, gaat goed. En we hadden gedacht van, we kwamen hier vanmorgen dachten van, zullen er mensen gaan komen? Want het is toch altijd wel spannend, hè? Of dat er ook mensen gaan komen. Maar we hebben al 6 kransen mogen maken, dus het gaat de goede kant op. Er kunnen er altijd al meer bij. Maar ik ben hier al kei blij mee. Alles wat we ophalen voor het goede doel is meegenomen. En we hebben fijn weer en een hoop gezelligheid hier, dus wij komen de dag heel goed door. Buiten de vele hoogtepunten waren natuurlijk zeer onroerende momenten daar. Bijvoorbeeld Ingeborg van Beek was daar. Zij is de schrijfster van het boek Levenshaast. Zij heeft zelf ook een hersentumor en zij beschrijft er namelijk ook in wat het met haar heeft gedaan en wat het met haar omgeving heeft gedaan. Een ander ontroerend moment natuurlijk tijdens het PNM Hoes 2016 was het moment dat de vriendinnen van Judith in het huis kwamen en waar hun eigenlijk vertelden wat het met hun heeft gedaan als vriendengroep zijnde. Toen ze hoorden dat Judith een hersentumor had en hoe dat verder is gegaan in hun vriendschap. En dat was een verhaal wat eigenlijk het plein echt letterlijk stil kreeg. Dat was een van de momenten waar we van zeggen van daar deden we het voor. Daar haalden wij ook het geld voor op. Maar zonder dat allemaal te kunnen realiseren hadden we allemaal die tientallen vrijwilligers rondlopen. De vrijwilligers niet alleen van de omroep, maar ook natuurlijk de vrijwilligers van Walk for Brains en Stichting Arjan. Zij hebben het samen toch mogelijk gemaakt om daar weer een PNM-hoes neer te kunnen zetten. Hoe het ook stond, de acties die ze verzonnen hebben, de hulp op de achtergrond, het ondersteunen van de organisatie. Ook voor deze vrijwilligers willen we eigenlijk iedereen voor bedanken voor hun inzet. En ja, we hebben ze gezien. De gele hesjes waren het. Nummertje 60. Nummerke 60 was het, hè? Ja, dat was 60. Hoeveel bumpjes heb je gekocht? Oh, wacht. 10. Ja hoor. Hey. We hebben het boek van Ingeborg in de aanbieding. We hebben weer kaarten voor de winterparkfeesten. We hebben... er leek echt van alles gewoon. Ik ben wel benieuwd wat het wordt. En dan dus nog even... Nancy? Of is dat Nancy? Ja, zeker. Dit is Nancy. live Nancy in de studio. Een combinatie tussen... Zo in Meijel bij Joppe. Ja, Meijel wordt eigenlijk begossen, hè? Ja, daar begon het voor ons allemaal, joh. Eigenlijk heel ver gelopen toen. Ja, we reden er net neven, waar we toen de eerste Walk for Brains hebben gedaan. Toen was het net bekend dat we dit mochten gaan doen. Ja, toen was het nog even aftasten met ons drieën van wie ga je doen, wat gaan we doen. En wie ga je er weer gewoon eigenlijk is natuurlijk echt top geweest met z'n drieën. Rob van Soest. Wist je benieuwd naar het eindbedrag wat daar bekend gemaakt hebben weer, hè? Ja, dat gaan we vermoeden. Ja? Iets met 3 nullen. Het was 2500 €. Zo, we zijn er bij Joppe. Ik ben Rob en dit is Sjoerd en dit is Carla. De 3 liedjes van de PNM Hoes 2016 die het hebben gedaan op de meer, maar van tevoren waren er al heel veel die er ook zien geweest voor ons. Dat is Carla. Onze Carla Herriemans. En ik ken Carla misschien nog wel van PNM Hoes. En we gaan nu naar binnen lopen. Nancy, toppen komen naar je toe. We zwaaien. En dan gaan we bijna horen wat het eindbedrag gaat worden. Spannend. Met Carla. Daar gaan we. Hop. Kom Rob, hop. Spannend! We zijn er bij Joppen!
Iedereen is natuurlijk hier bij elkaar om te horen wat het eindbedrag is geworden. Nou, daar leeft iedereen naartoe. Dus aan jullie de eer, de 3 DJ's die zich zo ingezet hebben naast alle andere vrijwilligers. Aan jullie de eer om het doek eraf te halen en het eindbedrag te laten zien. 3, 2, 1. Het is €16.596,78. Meer dan €16.500. Wat is jouw reactie? Ja, ik vind het geweldig. Ik zeg al, het moment toen was al gaaf. Echt, we hadden een supermooi bedrag. En ik denk met dit bedrag dat we daar behoorlijk wat mooie dingen kunnen bewerkstelligen. En onderzoek zal er altijd zijn, maar ik draag mijn steentje eraan bij door dit bedrag te doneren dadelijk. Tenminste voor 50% naar de Stop Hersentumorstichting. En ik ben heel erg blij dat gelukt is met ons allen. En trots op inderdaad het resultaat. Dus. Meer dan €16.500. Ja, ik moet zeggen, we zijn heel erg verrast. Ik bedoel, het voorlopige eindbedrag was ruim €10.000. Ja, ik had nooit verwacht dat het nog zo hoog zou oplopen natuurlijk. Het is hartstikke mooi dat we daar... dat het nog zo heeft mogen oplopen. En daar kunnen we natuurlijk weer onderzoek voor laten doen. En daar hebben we het voor gedaan. Ja. Wat is jouw reactie op dit mooie bedrag? Een top resultaat. Ik dacht eigenlijk zelf dat we in de auto, we hebben het er heel even over gehad. Ik zat een beetje aan de 14 te denken, misschien de 15. En dan is het gewoon 16, dik 16,5. Dat is wel heel netjes. Ik denk dat we daar wel met z'n allen, met alle mensen die dit mogelijk hebben, dat we daar toch wel trots op mogen zijn. Ja. Ja, fantastisch natuurlijk. Ik denk dat we van tevoren in ieder geval heel blij waren met die ruim €10.000 aan het einde van het weekend. En dat er dan zoveel bij mag komen. Ja, is geweldig. Hadden niet verwacht. Nee. Ja. Hoe val je in slaap? Hoe begint je dag? Open je ogen met een traan of met een lach? En kijk je om je heen en zie je dan de zon? Of zoek je achter alles naar de schaduw op de grond? En leef je voor geluk? Of sterf je van verdriet? En voelt dat als een keuze? Of heb jij die keuze niet? Het maakt niet echt iets uit of dat de waarheid is of niet. Het is hoe jij het ziet. Mooi kan het leven zijn. Het is maar hoe je kijkt. Het is maar wat je doet. Mooi is jouw werkelijkheid. Jij bent net zo rijk als je je voelt. Weet je wat je hebt? Is de cirkel rond? Zie je wat er staat of mis je enkel wat er stond? Krijg je wat je wil of zelfs meer dan wat je voelt? Ben je tevreden met het minste of is het meeste niet genoeg? Raak je verwonderd van de sneeuw, van het ruisen van de wind? Geniet je van de vogels, van het lachen van een kind? Creëer je geluk, wat binnenin jezelf is waar het eindigt en begint. Mooi kan het leven zijn. Maar wat je droomt,
rijk als je je voelt. Nou, terwijl hier achter mij nog een feestje wordt gevierd vanwege het fantastische eindbedrag wat bij elkaar is gehaald voor het P&M-hoes, ga ik afkondigen. Iedereen bedankt voor het kijken. Heeft u ideeën voor een volgende editie? Laat het ons even weten. Dankjewel voor het kijken en tot ziens.